wagenboer, wie men dat ook dan mag noemen in Sittard, ben ik vanaf kinds af aan. Ja, omdat me dat van vroeger al eigenlijk met paplepel is gegeven. Mijn eerste optocht is in 1995 geweest. En daarna ben ik met gaan boeren. Dus een jaar of 15 jaar nu. Is het weer november, kunt me voor het is bijeen. Hoort het dan december, de ideeën riepen fijn. Zin de feestdag over, komt dit dan is het feit. De optochthal gaat open en dat deed ga geen leed. Ene wagenboer. Dit zijn de praalwagens die ieder jaar weer schitteren in de Zittische vastelovensoptocht. De wagens werden gemaakt in de optochthal op het industrieterrein in Sittard. Tientallen gepassioneerde wagenboers komen hier ieder jaar weer bijeen om aan hun wagen te boeien. Maar de hal begint na 20 jaren de nodige ouderdomskwalen te vertonen. En die moeten aangepakt worden. En als ik begin met hoe ik sta, de drainage die hier onder ligt, die is niet te zien. Maar als het regent, is die heel hel aan vervanging toe, bleek nu, want het staat hier dan blank en is er bekans tot aan de enkele geen doorkomen aan. Als ik achter me kijk en ik kijk naar de hal zelf, op het dak kan ik niet kijken, maar de lui binnen kunnen me vertellen wie veel last dat ze van hebben dat er lekkages zitten. Dus de hal, daar is ook een vervanging toe. En zoiets je bovenlangs ook kan zien, aan de kanjel die op heel veel plaatsen lijkt, waardoor de poorten en ook het mechaniek van de poorten te liegen hebben. Ja, de optocht is met name natuurlijk van belang voor de optocht in Sittard. Van oudsher besteedt uit veel grote wagens, grote groepen. En vanaf de 11e van de 11e is de bedoeling dat veel vrijwilligers hier in zo'n optochthal gaan boeien aan hun wagen. En dan moest maar ergens een plaats hebben om te kunnen boeien. Beste wagenboei, wil je nu heerlijke prinses opkomen eten? Het is heerlijk, het is smakelijk en ik ben ervan overtuigd dat prins Peer ten Eerste u zal tracteren op het wat heel lekker is. Want hier, beste wagenboeis, je hebt dat van harte verdiend. De huidige optochthal werd in 1989 in gebruik genomen. Daarvoor werden de wagens gemaakt in een primitievere hal in de Zittische wijk Ophoven. Dat was trouwens voor de eerste keer dat boers uit verschillende buurten samen op één plek aan het werk waren aan een wagen. Nog eerder was het namelijk zo dat iedere vereniging de wagenboerde in een aparte hut of schuur ergens afgelegen. Van Oorsmeets kent zich die periode nog goed herinneren. In de Wiezenraad is benoemd tot Prins Carnaval 1989 de heer Piet van Erp, Putstraat 34 Sittard. Als ze ging skiën wie de bisschop op de Stevig, onder de poort waar ze de wagen van de Stevig aan het boeken waren, wordt ze weggejaagd. Dan wordt ze gezien als spion. Dat ze komt skiën van de Lampe de wat de Stevig aan het boeken waren. En zo waren het op de Rijksweg ook, dat contact onderling, dat waren helemaal niet tegen. Het was een soort concurrentiepositie. En dus zag ze, ja, wat moeten we nu allemaal samen in zo'n hal? Dan boeien, dan zit er een van de andere wat er aan het maken is. Dat van ons is geen verrassing meer. En zo ging dat. Maar uiteindelijk heeft het enorm goed uitgepakt. Want er is een sfeertje gekomen van verhelpen ons onderheen en verleren van een. Ene wagenboer, der is niet van steen. Met sliep, schiep en ijzer lukt het van alleen. Gezette werden verzameld, die buikjes magen ook. En een andere belangrijke is de verlichting in de hal. We willen graag zien wat voor de wagensboers natuurlijk ook. De verlichting is ook een groot zorgenkindje. Vreeg ook een vervanging. 8.500 euro per jaar aan de stroomkosten. Deze TL-bussen hebben daar een grote show aan. Ook daar heel hel een vervanging toe. Onder de huidige generatie wagenboers heerst een saamhorigheidsgevel dat regelmatig tot landelijke televisieaandacht heeft geleid. Het voormalige RTL 5-programma 5 in het land besteedde tot 2 keer aan toe aandacht aan de verrichtingen in de optochthal. En in 1989 werd de optocht met zijn vuile praalwagens zelfs live uitgezonden door de NOS op Nederland 3. Meisjes en jongens, dames en heren, goedemiddag en van harte welkom in Sittard bij de carnavalsoptocht hier in het Hartjestad op de Markt. U krijgt vandaag een optocht te zien met in totaal 160 onderdelen. Grote wagens, verder grote, middelgrote en kleine groepen, deelnemers, enkelingen en meer dan 20 muziekkorpsen. Ja, de komst zie je. En dan komt het s'avonds met die overalke, de hinkie verdig. En dan duist het hem aan.
En dan begint ze op die gemaak. Met een paar maanden begint ze aan het ding te werken. En tussen wordt het Schelles even verteld. En dan wordt een slag gehoord en gaat gelachen. En zeg maar, om 11:00, ze gaat 10:30 smit ze de kram de neer. En dan ruimt ze op en dan gaat ze naar huis. En de dag erna komt ze weer terug. Maar in die periode best leuk en gezellig bezig om een wagen te bouwen. Na school en in het weekend. Ja, ik moet wel zeggen dat ik mijn huiswerk natuurlijk af heb. Want dan heb ik een probleem thuis. Maar dat lukt wel meestal. Het is leuk om met alle lui hier samen voor één doel te bouwen. Voor die vastelovensdag. Allemaal aan een vastelovenswagen te werken. En dus is ook wat anderen mee bezig zijn. En dat is ook heel creatief. Je merkt als een last het van de mechaniek, dan krijgt ze dat met. En dan denkt ze, oh, zal het hem nog wel lukken voor de zondag. En ook als er een prijsuitreiking is, dan is ze echt wel gespannen, ook voor anderen. Van wat hebben die ervan gemaakt en wat gewoon weer maken en zo. Het is echt meer saamhorigheid. Hier werden die grote wagens gemaakt, hier komen de jongens en meisjes vaak op hele jonge leeftijd al bijeen. En als ze eenmaal aan de wagen geboet hebben, dan blijft ze ook jaren deelnemen aan die vastelavond. Dat is het gevoel wat ik immer heb gekregen als ik met jongens en meisjes kalde die hier maanden, weken achtereen bezig waren om aan dat schone wagen te werken. De lui zijn gerust dat ze mogen werken. De lui zijn gerust op hun buurt. De lui zijn gerust op wat ze gaan presteren. En ze rondlopen, ze halen tegen een tekening. Ze leggen het zich uit wat ze aan het maken zijn. En ze vinden het ook fijn als ze met een groep schoolkinderen hier rondlopen. Iedereen de hulp van tevoren kans gespreen. Een lasje verven plekken, ja, voor iedereen het zien. Beste erg onhandig, maar koken kent te goed. Met sop, zo vlees of goulash geeft ze dan bij je moed. Het lijkt zien naar binnen. Het ziet prachtig goed, maar het is niet de bedoeling. Dat betekent ook dat weg en weng door de poorten en de rits naar binnen kennen. De tochtbeustelen moeten vervangen worden en de poorten moeten opnieuw gesteld worden. Er zal ook de nodige aandacht en de nodige centen vragen. Dat de huidige optochthal nodig aan renovatie toe is ook onder de wagenboers niet onopgemerkt gebleven. De kachels die doen het niet meer goed, de isolatie werkt niet meer. En de afzuiging, hing van de fuselage hing iedere keer en de halie. Het is ook vaak heel koud. Dan komt ze en dan is ze een plek in en dan heb ze binnen de plek aan de hein zitten. En dan denkt ze van, boah. Dus goede verwarming is zeker fijn. Het ruikt sneller en het is ook wat fijner om hier te werken. Nou, het is met zo'n dikke winterjas. Het is ook niet zo heel bevorderlijk voor het werken. Dus het zou wel heel wenselijk zijn als ze dan kent komen boeien. Dus ook zij spas en dus ook zij lol op te kunnen boeien. Maar dat het ook nog in een beetje normale omstandigheden kent. Dat het niet frustig bent. En dat ze tegen de lui kunt zeggen, kom vanavond gezellig naar de wagen boeien. En ze zeggen, in die kouhal, daar ga ik niet werken. Nou, en een van de belangrijkste onderdelen liep me in de hal, de verwarmingen. De verwarmingen die zorgen ervoor dat de lui hier ook herkomen. Zoiets gezegd, ze werken ineens meer op 20% en ze moeten een behoorlijke capaciteit krijgen. Dit wordt ook het eerste vervangen, nu is seizoen, betere verwarmingen, goede verwarmingen, zodat het aangenaam werken is in de hal. Veel lui die zijn hun wagen als hun kindje. Ja, de man vindt zijn kindje het schoonste en die buurten vinden hun wagen het schoonste. En dan werden ze nog in de optocht opgepept en ook hier in de hal opgepept. Dan komen lui, of ze menen of niet menen, maar die zeggen tegen hen, als je dit jaar de prijs niet haalt, dat weet ik niet. En zo wordt zo'n sfeertje en die gaan er nog echt leven van. Weer zijn de schoonste. En dat kent men soms begrepen dat als de uitslag van de optocht bekendgemaakt werd, dat dan nu erg teleurgesteld zijn. En hebt er geen prijs, dat kan de jury maar verrekt. Om de Zittische vastelovensoptochten in stand te houden is het optochtcomité in samenwerking met Streekomroep Start een actie begonnen onder de naam Geinekal, help de optochthal. En daarbij is uw hulp van harte welkom. Je kunt uw bijdrage leveren aan de renovatie van de Zittische optochthal door een tegelke met de op een door u zelf bedachte tekst te adopteren. Dat tegelke kost €2,75 per maand gedurende 3 jaar en wordt opgehangen in de optochthal. Wilt je een tegelke adopteren, dan kunt je er vanaf nu iedere avond tussen 7 en 9 uur bellen met het optochtcomité op het nummer 046 45 827 40. Op 23, 24 en 25 november zit er zelfs een prominent belteam voor u klaar om uw telefoontjes aan te nemen. Nou Leslie, je hebt gezien wat er allemaal aan de hand is met een optochthal en wat aan de renovatie toe is. Wilt je methelpen het mogelijk te maken om vooral hier te blijven boeien
En vooral te zorgen dat de wagenbuurten hier kunnen blijven terugkomen om hun hobby en hun grote liefde uit te vieren. Bel dan een onbestand nummer en steun ons verrijken een hobby. En als de Wervenbrugge zoet je niks meer wat niet doet. En als de Wervenbrugge zoet je niks